Nu ben ik al de helft van mijn leven bezig met het halen van een rijbewijs en dat wil nog niet echt lukken. En met dit kutweer moet ik binnenkort weer afrijden en worden mijn kansen er niet echt beter op. Dus krijg ik vandaag een lesje in driver skills op een door geen stijl speciaal geprepareerd testtrack. Dag Jos, driftspecialist. Hi Tom. Het sneeuwt. Ja, lekker hè? Is dat goed voor driften? Dat is heerlijk om te driften, ideaal. Slippen, hoe moeilijk kan het nou zijn? Het is gas geven, sturen en een beetje remmen. Het is me eigenlijk nooit opgevallen, maar met die kutsneeuw wordt het eigenlijk gruwelijk glad. Hartstikke leuk, Jos. Ja, hartstikke leuk. Mag ik ook een keer? Natuurlijk mag jij. Oh, Christ. Moet je er ook zo'n petje bij op als je wilt driften? Wil je het echt goed kunnen? Ja? Ja? Eigenlijk wel dan, ja. Kom hier. Als je een pet op hebt, dan kan het pas echt. Dag. Mag gewoon een petje zo houden dan. Heel goed, Tom. Nou, iets laten, iets in de terug sturen. Terug sturen. Goed zo, goed zo. En weer terug sturen de andere kant op. Heel goed. Zo, die was netjes. Die dan weer wat minder. Op gas. Is mij ook gelukt? Je hebt hem lekker kapot gemaakt. Oh, had ik hem voor? Oh, dat is weer wat anders. Hebben we nog een beetje schade gehad? Nou, op de drie banden na bijna niet. Wat is er? Twee banden zijn er afgelopen? Twee banden er afgelopen en één lekke band echt. En wie heeft die lekke band veroorzaakt? Ja, de enige echte coureur, Tom natuurlijk. Ja, doen we een... ja precies. Oh, klootzak. Ik haat mijn werk. Echt waar.